Witte vogels, loft in blauw. Nee, en nog een meezient nou. Leeuw mij maar de zacht saffier. Als je dreamen die een keer weer. Voor altijd. Geen album, maar een EP. Komt haast uit. Ja, EP is 12 september komt er beschikbaar. Dan heb ik een cd-presentatie, EP-presentatie. In de bosje van Beese Zwerg. Ja. En dan ging ik met Gerrit, maar natuurlijk met Sido, mijn compaan, gingen we daar een programma doen. En dan kregen we even aandacht voor het EP'tje. Ja. Zo'n cd-presentatie, concert is het eigenlijk, wordt een promotieconcert. Jij er even bij, hè? Ja, zeker. En 12 september is iedereen welkom natuurlijk. Als het een beetje tijd voor mij, dan zong ik de wraad in de nij.